De 25-jarige Jelly Frankes uit Harkema zit bij de beste treien jonge ambtenaren van Nederland. Dat had de jury van de landelijke verkiezing juist bekend maken. Ze werken nu 3 jaar op de afdeling burgerzaken van het gemeentehuis in Boetenpost. Jelly is heel grutsk op haar uitverkiezing. Ja, ik ben natuurlijk super enthousiast. Het is net iets wat ik gelijk zeg omkomen. Het is een verkiezing voor alle overheidsinstanties. Dus ik politie, provincies, het ministerie. Ja, en als ik er dan tussen mij zit als iemand gewoon lekker uit Friesland wijt, dan ben ik stiekem toch wel een beetje trots. Vanuit verschillende partijen is ze aangedroegen als kandidaat voor de verkiezing. En nu zit ze dus in de finale. De collega's binnen grutsk op Jelly. Ambitieus en vriendelijk. Ja, ze neemt ik meestal daarin mee. Ze neemt de organisatie daarin mee als het om vooruitgang gaat. Maar ze denkt ook aan een meerskip. Dat het voor burgers ook zo makkelijk mogelijk is om de overheid te bereiken. En daar is ze gewoon heel goed in. Jelly mag dus in de finale nog aanrekenen met 2 andere kandidaten. En daarin moet ze nog wel wat van haarzelf zien laten. Maar helemaal correct weet ze het echt nog net. Eindelijk is er een finale dag op 21 januari. Ja, en dan wordt de bekendmaking die 21 januari 2021 is een belangrijke dag, want dan wordt de winnaar bekendmaken. En als het dan wordt, komt er heel wat op haar aan. Nou, als ik win, dan krijg ik in eerste instantie een opleidingsbudget van €4.000 die ik besteed mij bij de bestuursacademie. Dus dan maak ik alle cursussen volgen die ik maar volgen wil. En daarnaast ben ik het hele IETRO op congressen en evenementen een soort belangrijk persoon. Dus ik ben of een jurylid of een spreker. En ja, het bood voor mij ook nog een verrassing eigenlijk.